De Betteltjerke is in de 28 jaar dat Orlando Bottenblij je werken uitgroeid tot een van de grootste tjerken van Nederland. Maar een eigen centrum op het Drachtster industrieterrein. De diensten loeken snijds tussen de 3 en de 4.000 mensen. Ze worden alle weken begeleid door professionele muziekteams. Op 1 maart houdt dominee Jacob Volkers hier een proefpreek. Willen wij een boodschap kunnen uitdragen, willen wij iets te vertellen hebben, dan zullen we goed overtuigd moeten zijn van de vraag: wie zijn we? Wie ben ik? En namens wie vertel ik wat ik te vertellen heb? Volkers wie leest hier een dominee in een Lietse gemeente op Texel, maar hij groeide op in de Betteltjerke en wiet neffens eigen sissen goed werd erom begint. Ik ben hier groot geworden. Van jongs af aan komen we eigenlijk in de Bettel. Het is zelfs samen met omkes en tantes en pakers en beppers en oerpakers en beppers. We gaan eigenlijk alle keer naar Vrije Baptistische Kerk Bettel, hier in Drachten. Het succes van de Bettelgemeente wordt voor een wichtig partaskreun aan het charisma en de kwaliteiten van de Joedijstere vagonger Orlando Bottenblij. Wordt het voor de Nijeman net lastig om zo'n fenomeen op te volgen? Ik denk dat er in Nederland een aantal jonge leiders rondlopen die misschien iets meer charisma hebben dan Jacob. Als je op charisma zou letten, dan zou je zeggen misschien dat je een van die jonge mannen zou moeten binnenhalen. Maar wat zij bijvoorbeeld in tegenstelling tot Jacob missen, is dat Jacob een hele degelijke theologische ondergrond heeft. En de gemeente heeft dat nodig. Er zijn verschillen tussen de oude en de nieuwe vagonger. Bottenblij is afkomstig uit Suriname. Volkers is bijna in Donkerbroek en Friestalig. Hij is grif van doel om het Friesk ek te broeken in zijn werk. U zei de mem, die bidden altijd in het Nederlands. Dus de Heer wie altijd vader en uw heid wie heid. En toen had ik die heid van mijn vreun bidden en die zei uw heid die in de hemel is. En toen dacht ik, oh, dat is mooi. Dus voortaan, als ik bij mensen op visite kwam en die mensen spreken Fries, dan bid ik in het Fries. En dan merk je, omdat het je memmentaal is, kom je zat dichtbij. En dat is precies hoe het uw Heer naar uw stad komt. Die spreekt altijd uw taal. En dan denk ik, ja, mooi dat ik Fries praten kan.